Dan een skepje erbij. Zo. Hey doe! De maaitje is begonnen en de siertjes die kunnen weer in de groen. Het is weer tijd voor. Check! Check, show en ontdek! Dit wordt mijn eigen mini-moestu. Maar jetbijen en paprika's, want dat lijkt me vanzelfs heerlijk om mijn eigen fruit en groenten te eten. Zo. Ik hoop dat het slaagt. Je verskaat de vakken even verdelen. En in die vakken kan ik dan bijvoorbeeld slaat verbouwen. Zo. Zo. En dan even dit er even in, zo. En dan de groene roe hinnen en dan goed ondrukken. En dan is dit het resultaat. Haha. En dan kun je gewoon zo opeten. Heerlijk. Dus even zien. Wat had ik nog meer? Oh, mini-tomaatjes. Heerlijk. In deze check zorgen we hoe tomaten verbouwd worden. Zit alleen op knibbels in de tuin en wordt er in lekker 3D printen. Dit alles en meer. Nou, het nice van deze weekend. Ruim op die hondenpoep. Dat laat je toch niet liggen en vooral niet op de stoep. Hoenen binnen leuk, maar poep van hoenen is vies. De beer van basisschool de Twavisken in Grauw krijgen les over hoenenpoep. Want de baasjes rom je die poep lang net altijd op. Daarom is er in Grauw een speciaal hoenentoilet zetten. En die waard feestelijk iepen en mij een echt hoenenpoep leert. Nou stapt ze net meer in een hoendenstront, want alles zit in het hoenentoilet. Deze weekend. Zelfs wat teken je op een iPad en het daarna in 3D printen. In kwarten kind het op de Wel in Broeksterwaard. Daar binnen ze dwanen met het bouwen van een 3D-printer. De printer kwam als bouwpakket binnen en nu moeten ze alles zelfs in was zetten. Een heerlijke klus. Maar leerst er nou ik wat van? Heel veel hoe techniek en bouwen. En hoe het in elkaar zit. Ja. Hoe een 3D-printer werkt. Er komt heel wat techniek bij Sjen en de handleiding is echt nog eens helemaal in het Engels. Soms dan weet ze even een woordje net, maar de BAM is zo handig met computers. Dus pakken ze Google Translate er even bij en dan hupsa, dan weet ze het ook wel, hè? Er binnen zo'n verschillende groepjes en elk groepje had zijn eigen taak. Ik had als kwallen een echt pers- en mediateam. Dan zit ik bij het persgroepje en daar. En dan ben we dan mee en dan proberen we de media erbij te beloeken en we filmen je en maak je foto's en zo van de band die dwaan naar binnen. De squallen wil de printer in juni kleren. Als die check zorgen we bij de professor Wassenberg squallen in Lekkem. Daar is de printer klaar en binnen ze al druk aan het printje. Deze weekend. Wat een wille had deze kei. Omdat het verliezen weekend zo mooi waar weer, mochten de kei van boer Oosterhof in Drachten voor het eerst weer naar Boetenta. Ze hingen de hele winter op stal stien en sprongen van blijdschap een gat in de loft. Wat zal de molken van die blierde kei lekker smijtje? Ik ben gek op tomaatjes. Vooral die liedsen. Dit binnen Tiny Tim. Dus even zeggen, ja? Vanaf eind februari in een zaaibakje bij 20 graden Celsius binnenshuis. Of later buiten onder glas. Onder glas? Het is een grote groene zee van plantjes in deze kas. En al die planten hing je vol met snacktomaatjes in alle kleuren en vormen. Erik werkt hier en hij zit op de fiets. Hoi. Hoi. Zit je op een fiets? Ja joh, het is zagrut. Ik fiets lever even, hoek net erin. Maar zit ik in de kast even zien zitten. Graag. Kom maar mooi. Deze kas is wel 6 hectares grut. Dat binnen, even rekken je, 12 voetbalvelden. En er groeien hier wel 24 miljoen tomaatjes. Maar we beginnen bij het begin. De tomaatjes komen als plantjes binnen. Wat er dan vervolgens gebeurt, is dat wij de plantjes aan een touwtje hingen. En dat touwtje, dat hing het boven vast. En daar draaien wij de plant als het ware omheen. Zodat die heel lang kan worden. En soort kan groeien, soort tomaten komen kunnen. En uiteindelijk wordt de plant wel 16 meter hoog, zodat je meer dan zien kunnen.
Zo lang wordt er wel. En waarom moeten ze om zo'n touwtje heen? Zonder dat net waan, dan zou de plant slap gaan hingen en zou er uiteindelijk ik brekken. Want de plant is het van zichzelf net een heel soort sterkte. Het is net een beam die van zichzelf stiert, maar hij heeft wat hulp nodig van een touwtje. Zo, dit zijn onze hommels. Dit zijn de hardst werkende medewerkers van het bedrijf. Ze helpen u enorm. De hommel die flut uit zodra het de zinnen opkomt. En wat hij dan vervolgens doet, is dat hij van blomke naar blomke flut om een blomke te bevruchten, zodat het op maatje werkt in. Je ziet hem een blomke, dat staat iepen. Dat betekent dat hij klaar is om bevrucht te worden. Zodra de hommel dan loskomt om de nectar eruit te halen, neemt hij snuifmeel van een oorblomke mee. En zodra dat gebeurd is, kan het blomke een tomaatje worden. Wat een goeie helpers, die hommels. Maar de tomaat had ook een vijand, de witte vlieg. Die zit hier vastplakt op de gele plakkaatjes. Zo weet Erik dat ze er binnen. Maar ook daar had hij een helper voor. Dat is de sluipwesp. Die springt van plant naar plant op zoek naar die witte vlieg om die witte vlieg uit te schakelen. De tomaten kunnen nog rustig groeien. Na 40 dagen binnen ze klaar om pluk te winnen. Dan kunnen de snacktomaatjes lekker opeten worden. In zijn kost binnen omstandigheden vanzelfs perfect voor de groei van zijn tomaat en kist het hele jaar tomaten verbouwen. 20 graden. Dat is het boet nog net helemaal. Maar deze bak aanzet op een lekker warm plakje in de zinnen, dan komt het helemaal goed. Ja, dan doe ik die hierop. En dan vanzelfs een beetje groen eromheen. En ondrukken. Hey, Aliet! Ik heb een lekker warm plakje. In Panjem. Ik denk dat Aliet mijn tomaten wel lekker te vindt als die tulpenbal van verleden week. Hey Aliet, weet je nog toch tulpenballen ontziek je? Nee, dat is één keer best oké, maar ik hoor het nou aan de gewoon bij Griente, denk ik. En precies daarom ben ik hier. Want ja, Griente, dat kreeg je in de winkel. Dat weet elke niet. Maar dan kun je het echt zelfs verbouwen. En dat is wat ze hier doen. In Panjem, in een levensgrote, echte dwarsmoestuin. Hey, jij bent van de dwarstuin. Ja. Wat ben je aan het doen? Ik ben Nieuw-Zeelandse spinazie aan het zaaien. Nieuw-Zeelandse spinazie? Ja. Hier laten we de natuur schoon gaan. Oké. Groentes geven bloemetjes. En de bloemetjes die worden door de bijen, door de vogeltjes, alles wordt weer verspreid. Wat komt waar op? Spruitjes. Dit zijn gewoon spruitjes? Ja. Wat een joekels. Ja. Wow. Maar waarom laten jullie ze dan zo groot groeien? Wat is het idee daarachter? Om te kijken of het zichzelf gaat verplaatsen. En waar het dan naartoe gaat. Oké. Dus we gaan hier echt ontdekken in de tuin. Dus niet het hele land volzetten met spruitjes planten? Nee. Want dat is eigenlijk wat we normaal gesproken doen met landbouw. Ja. Maar alle planten door elkaar verbouwen, toch? Alle planten door elkaar verbouwen. Al mislukt er dan iets, dan lukt het andere waarschijnlijk weer wel. Het is echt een hele andere manier van denken. Want ja, ik zou denken, dan hellen ze het voort en dan smiest het voort, dan roemen ze het op. Dan wordt het netjes. Maar eigenlijk zegt u, nee, dat houden we hier, want dat wordt compost. En dat voedt dan eigenlijk als het ware de planten die hier groeien weer. Ja. Dit is de rode kool. Dit is, doordat we gaan ontdekken, hebben we wel meer werk. Maar het is ook leuker. Ja, ja.
En in de supermarkt, ja, je koopt spruitjes en that's it. Maar hoe groeien nu de spruitjes, dat leren we hier. Nou, Reinoud, nou yes het wordt, is je zo'n soort te ontdekken. Ik bjou je nog wel even. Dikke doei! Mooi lied. Houdo! Natuurlijk! Nina die is vier dat ze haar pups krijgt, Joert. Ze begint nu weeën te krijgen. Dat betekent dat Nina vielt dat de pups eruit maken. Nou ja, dan perst ze als het ware de pups eruit. Ze had een hele dikke buik, dus een hele grote pups zien. Die pups die zitten in een vliesje. Dat gaat er ouw of net. Ze zitten met de navelstreng aan een nageboorte. Dat is dus moederkoek. Daar zitten ze mee vast en dan krijgen ze hun eten in de baarmoeder. Die gaat los en komt mij naar buiten. Tegelijk of wat later. En als er dan een pup naar buiten komt, ik was joggen, dan zit dat vliesje er soms nog wat omheen. En dan gaat Nina draait zich voort om en die begint het pupje te slikken. En dan maakt dat vliesje van de ouw, vooral van de kop, hè, want ze beginnen te ademen, de pups. En dan duurt het vaak maar even en dan beginnen ze te schreeuwen. Ze willen dat de mem hun jet, dat ze net bovenop hun lezen gaat. Want die mem die doet heel voorzichtig, want met mijn hele lietse puppies. Hè. En dan ziet je ze dus om de tepel. En pas als ze om de tepel hing, je was eigenlijk stil. Pups die hebben de eigen eerst nog al je dicht. Ze worden met dicht eetjes geboren. En het duurt ongeveer 10 dagen voordat die eetjes je gaan. En dan kan ze pas zien. En hetzelfde geldt ik voor het gehoor. Ze kan ik nog niet jaren. Dat komt ik pas na een dag zien. Dan gaan eerst hier met zijn saffier ontwikkelen dat ze beginnen te jaren. Leef hè, die puppies. Ze binnen dus nu al een jaar oud. 3D. Je hebt vast wel eens jet van 3D. Benam 3D-films binnen heel populair. Zoals dan alles driedimensionaal. Tegenwoordig haast ik 3D-printers. Je hebt zeker niet het klad nijsblok al hoe zijn apparaat bouwd wordt. En op de professor Wassenbergskwallen bis al klaar met de bouw en printen ze de fleurig op los. Dus de letters binnen gewoon typt. En die binnen dan omhoog gebracht. Dus de draak, die is van bestiende vormen maken. Duco en zijn klasgenoten Annemarit en Jort hebben het er maar druk mee. Om one binnen ze op squallen objecten aan het meidje met een 3D-printer voor het 3D-technologieproject. Duco leidt uitwets op dit start mee aan de gong binnen. Technology. Annemarit die maakt een minion. En dit kasteel had Annemarit ik maken. Jort die is hier bezig met een raket. Hij gaat ik al verft. Ben hier bezig, begin ik nou mee een tomaat. En hoe doe dat dan? Is dat een shell? Nou, schön. Dan kan je hem omhoog loeken en dan kan je hem wat smaller mee. Zo dus. En dan kan je naar de andere kant gaan. En dan kan je nog een paar strepen in. En ben nu een spiegel in. Schön, dit zijn nu de puntjes van de tomaat. 3D-printers komen vooral uit Engeland en uit Amerika. Is het dan net moeilijk voor Jim, omdat alles in het Engels is? Nee, want de meester... We krijgen Engelse lessen. En de meester die ken ik wel het vertalen soms. Technology. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, mail, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. De 3D-printer die had hier staan een triet in zitten. En deze printkop kan alleen nog maar op zijde. En deze kan hij voren en omhoog. En dan maakt hij het printkopje warm. Oké. Dan smelt het plastic dat erin zit en dan leidt hij laagje voor laagje de opbouw.
Zo zit ik zo'n webmak haast. En dan gaan we nou deze printen. En tomaat mij de naam van Jack. Nou, dat willen wij dan wel eens zien. Kom maar op met die tomaat van die, Duco. De tomaat is net zo makkelijk. Iets uitprinten met zo'n apparaat wordt het wel eventjes. Bij iets grut van ongeveer 15 meter was zo'n 3 uur denken. Zo lang? Ja. En bij iets lieds van ongeveer 2 centimeter dan was denken aan een uurke, jelloeke. Hij is nou klaar. En hier hem nou er al halen. Laten we even snijden ook. Ik heb mijn warme wet er al in. Shit, daar weer je bedje al. Die rijdt de enige echte checktomaat. Iets smakelijk, iets smakelijk. Bedankt! De eerste originele checktomaat. Hij is nog net heel riep aan de kleur te zien, dus hij kan wel wat zinnen broeken. Krijgt als mijn mini moestuin. Zinnen, water, lucht, de belangrijkste factoren om te groeien. Jongens en famkes, dit weer we van deze week. Teel er fleurig op los, dan check ik je hem over de week weer. Houdo! Zo. Dan kijk ik er aan de goal. Dit. Losmaatjes.